Hier is hij, de machine. Ik heb er niet veel verstand van, maar we zullen het mogen zien in het pakje te kleinen. Ik heb net mijn was zelf gedaan, gaat het komen denk ik. Hey allemaal, mijn naam is Jules Hespers. Ik ben 6 jaar lid van de Piet Wegploeg. Samen met de Wegploeg hopen wij in de toekomst de stad te zetten naar het pro-continentale niveau. We zijn goed op weg, want we kunnen regelmatig het vuur aan de schenen leggen met enkele grote World Tour teams. Ik ga jullie deze week meenemen in mijn voorbereiding naar de grote prijs Gent op de piste. De piste waar het voor mij allemaal begon. Hallo allemaal. Zoals jullie zien, de piste in Gent. Voor mij wel bekend, hier al vele uren getraind en alles is hier in volle voorbereiding, want morgen begint de competitie. Ikzelf ga van start in de Omnium Madison 2x en de Elimination Race, dus ik kijk er heel erg naar uit. Ook de eerste keer voor mij dat ik competitie ga doen in de beatkleuren op de piste. En hier hebben we mijn vriend Maxwell. Maxwell, daar is hem. Maxwell gaat van start bij de U23, ik bij de Elites, tegen Viviani, Thomas, Van Schip, Havik. Dus het zal hoog niveau worden, maar ben benieuwd en kijk er naar uit. Hier is hij, de machine. 57 plaat erop, 15 van achter. En daarmee gaan we het proberen doen van het weekend. Redelijk goed verzet naar mijn mening, maar tegenwoordig is dat wel in de opmars, de grote verzetten. Vroeger was piste vooral op souplesse, op draaien, beensnelheid. Tegenwoordig is dat meer op de macht en op de kracht. Hè. Dus met deze fiets moet dat wel lukken. Hè. Hier zijn we, het Vlaams wielercentrum Eddy Merckx. Mooi baantje. Zoals in Nederland zouden ze zeggen, prima baantje. En we hebben natuurlijk ook weer een model. Die op het filmpje wil staan. Dus je gaat gebeuren en kijk er naar uit. Onderweg naar de piste voor de laatste training van de laatste training voor de competitie begint. Er staat niet super veel op de planning, gewoon een uurtje proberen rijden en dan wat sprintjes, een keer vier ronden redelijk goed doorrijden. Maar belangrijk is gewoon vooral de benen een keer in gang steken, een keer voelen hoe de benen aanvoelen en hopelijk klaar zijn voor het geweld dat hier de komende dagen zal plaatsvinden. Persoonlijk denk ik dat het moeilijk wordt om echt mee te doen voor de winst tegen renners als Viviani, Benjamin Thomas. Dat zijn mannen die nou Olympisch kampioen, wereldkampioen. Daar sta ik nog niet op dit moment, maar ik denk dat het voor mij gewoon belangrijk is om mijn beste beentje voor te zetten en te kijken hoe ver ik kan geraken op dat niveau. Ja, het zou mooi zijn moest ik hier en daar mijn kwaliteiten eens kunnen etaleren en kijken hoe groot het gat is tussen mij en de wereldtop. Dus dat is wel het doel voor mij dit weekend om te leren en te kijken hoe ver ik achter sta op mannen zoals Viviani, Benjamin Thomas, een Vast Schip, een Havik. Dus ik denk dat het voor mij een spannend weekend wordt, een weekend waarin ik veel kan leren. En ik kijk er echt naar uit om 2 dagen lang tegen de absolute wereldtop te koersen. Want eigenlijk is wel iedereen aanwezig die op de Spelen kans maakt op medailles. Jacob is net langsgekomen en die had een paar leuke dingen bij. Nieuwe tijdrithelm, nieuwe weghelm en nieuwe aerohelm. Mooie kleurtjes. Nog wat extra Morten sportdrank om de wedstrijd door te komen. Dus komt goed. De rugnummers ook toekomen. Nummer 15. Ik heb er zin in. Voilà, de laatste training zit erop. Morgen begint de competitie. Ik heb mijn accreditatie gekregen. 1 stickertje al gekregen. Morgen nog een sneltest. Dan krijg ik mijn 2e stickertje. En dan ben ik klaar om 2 dagen lang het beste van mezelf te geven hier. Nu naar huis, een beetje rusten en straks livestream kijken en kijken hoe Theo ervan afhangt in de sprint. En natuurlijk supporten. Hè. Dus let's go. Net de puntenkoers achter de rug, kwalificatie en helaas niet gekwalificeerd. Het was echt een heel lastige wedstrijd en
de benen waren nog niet zoals ze horen te zijn. En dan wordt natuurlijk direct afgestraft op dit niveau. Dus verder heb ik vandaag nog de ploegkoers. Dus ik hoop daar wel het goed gevoel terug te vinden. Ik had het gevoel dat mijn verzet iets te groot was naar mijn kunnen op dit moment. En ik ga opteren voor de ploegkoers toch een tandje lichter te rijden. Dus hopelijk keert het goede gevoel dan terug. Maar ja, het is geen Omnium voor mij vandaag, helaas. Maar ja, hoppen naar de ploegkoers. Voilà, de eerste dag zit erop. Nog even de vuile was doen, zodat we morgen weer met frisse kleren kunnen starten. Het zou een beetje vies zijn anders. Toch nog tevreden hoe dat de dag geëindigd is. Denk ja, niet super begonnen aan de dag. Direct uitgeschakeld in het Omnium. Denk de overschakeling van de weg naar de piste, een beetje cash betaald. Dat is altijd een pijnpunt voor mij. Natuurlijk had ik graag het Omnium gereden. Extra competitie. Maar ja, niks aan te doen. Dan de ploegkoers heb ik ja, gewoon positief aangevat. Niet te veel aan gedacht wat er 's ochtends was gebeurd. En ja, het was direct, we zaten direct goed in de wedstrijd. Ik werd gekoppeld aan Morgan Knijski, een viervoudig wereldkampioen. Dus dat zorgde wel voor de nodige motivatie. En we pakten direct een puntje. Dus we zaten direct goed in de wedstrijd. En mooi vierde kunnen worden. Helaas geen podiumplaats. Zat er wel in, denk ik. Maar ja, we onthouden het positieve. En morgen staan er weer twee nummers op het programma die mij goed moeten liggen. De Elimination Race en Madison. Natuurlijk, voor de Elimination Race moet ik mij wel weer kwalificeren via Scratch. Dus het zal een beetje afwachten worden hoe dat loopt. Maar ik heb er goede moed in. Dus eerst de wasjes doen. De was en de plas. Padje erin. Huppa. En draaien maar. We gaan voor synthetisch gaan. Ik heb er niet veel verstand van. Maar je zult het morgen zien hè, of het pakje te klein is of niet. Hoppa. Mijn vader was vandaag de baanhersteller op de meeting. Veel werk gehad? Toch wel, helaas. Ik heb liever geen werk. Maar ja, er was toch één persoon, een Scotchman of een Walesman, die een splinter moeten laten verwijderen heeft van toch ongeveer die lengte. Dus doe je het liever niet, eerlijk gezegd. En wat was uw taak juist? Ik was parketteur, zoals men in het Vlaams zegt. Ofwel parkethersteller of baanhersteller. De baanhersteller. Dus ja. Als de renners vallen, dan is Tom to the rescue. Helaas wel. Ik heb net mijn was zelf gedaan. Gaat het goed komen, denk je? Waarschuwing. De volgende beelden kunnen als pornografisch beschouwd worden. Goedemorgen, klaar voor dag 3 van de competitie. Dag 2 voor mij. Hier zitten we aan de ontbijttafel. Een beetje yoghurt. Een beetje chocomelk. En straks pasta tussen de wedstrijden door. Maar nu heb ik nog geen zin in pasta, het is een beetje vroeg. Het is 7:30 uur. Dat is redelijk vroeg. Maar de competitie start al om 9:20 uur voor mij. Dus toch... minimaal 2 uur voor de wedstrijd een beetje eten. Dus ja, let's go. Ziezo, de competitie zit erop. De laatste dag moest ik de scratch kwalificatie rijden om te kunnen kwalificeren voor mijn geliefkoosd onderdeel, de afvallingskoers. En de ploegkoers met Roy Pieters. In de kwalificatie scratch was ik 7e. Dan in de afvalling werd ik 5e. Dus enkele mooie namen kunnen achter mij houden. Dus daar kan ik wel tevreden mee zijn. En de ploegkoers werkte ik 11e met Roy. We hadden 59 km per uur gemiddeld. Dus dat was wel een heel snelle ploegkoers. Dat getuigt ook van het niveau dat je in Gent aanwezig was. Er waren heel veel absolute wereldtoppers aan de start. Dus ik mag wel tevreden zijn dat ik er gewoon mijn plaats tussen heb, tussen die mannen. En ik ben echt tevreden van de wedstrijden die we gereden hebben. En toch die competitie die we gehad hebben. Dus een tevreden mens. Ziezo. Ik hoop dat ik jullie een beetje een leuke inkijk heb kunnen geven in hoe het eraan toe gaat tijdens zo'n pistecompetitie. Het is altijd wel leuk om terug te keren naar de baan waar ik alles geleerd heb. En, ja, ik hoop dat jullie er ook van genoten hebben. En Beat heeft mooie dingen laten zien. De koppelkoers gewonnen. Met Jan-Willem en Yuri. Theo de Keren. Ik voor mezelf een 4e plaats in de ploegkoers en een 5e plaats in de afvalling. Dus
denk wel allemaal goede resultaten gereden, dus smaak naar meer. En hopelijk kunnen we snel koersen op de weg en kunnen we daar ook mooie dingen laten zien. Want ik denk wel dat we dit jaar een heel sterke beatwegploeg hebben. En dat we nog heel veel mooie dingen in ons mars hebben. Dus laten we maar koersen. We zijn er klaar voor. Wil je ook lid worden van zo'n coole club als ons? Word dan zeker lid via beatcycling.cc. En wie weet rijden jullie ook dan binnenkort in zo'n cool shirtje van Beatman.